Jawel, ook Landal vernieuwt er lustig oplos, zo ook de bungalows. Deze week betrekken wij er eentje, namelijk een 4-persoons extra luxe. Hoe dat eruit ziet, ga ik jullie nu laten zien. We lopen naar binnen en beginnen met de badkamer, voorzien van wasbak, lichtbak met glazen douchescherm en net als Landal de Reeuwijkse Plassen een was-droogautomaat. Naast de badkamer is het toilet. We gaan de trap op en betreden de ruime slaapkamer. Hier staan 2 samenstaande eenpersoonsbedden met nachtkastjes en een kledingkast. Naast de slaapkamer bevindt zich de tweede badkamer, voorzien van toilet, wasbak, douchecabine en dakraam. Een extra luxe is deze tweede badkamer voor een 4-persoons huisje. Als laatst bekijken we de kamer met de Finse sauna erin. Nou, terwijl ik hier heerlijk lig te ontspannen in deze sauna, kunnen jullie ondertussen mooi deze video liken en laat gerust ook een berichtje achter in de comments. Beneden is de tweede slaapkamer. Deze is wat kleiner, maar het bed heeft wel een softtopmatras en er hangt de tv. De woonkamer is mooi ruim en er is veel lichtinval door onder andere het erkertje. Zitten doe je op de comfortabele hoekbank. Uiteraard is er ook een open haard, radio-dvd-speler en een tv met goede geluidsinstallatie. Heerlijk om een filmpje te kijken met ultieme geluidsbeleving. We gaan verder naar de ruime, grijs uitgevoerde keuken. Deze is praktisch ingericht en voorzien van alle gemakken. De gaskookplaat is vervangen door een inductieplaat. Je broodjes bak je af in een combi-magnetron en de koffie komt uit een Nespresso-apparaat. Uiteraard is er ook een eethoek met tafel en 4 stoelen. Op het terras staan 4 standenstoelen, een tafel, parasol en 2 lichtbedden. De meubels zijn comfortabel en hebben een moderne uitstraling. Dat was het dan, dames en heren. Bedankt voor het kijken. Abonneer ik u door op de knop te drukken onder mij. En vergeet vooral niet het belletje te laten rinkelen. Wij zien elkaar volgende week weer. Tot ziens en tot de volgende video.